Welkom bij Tuinplezier. Ik ga het vandaag hebben over de aardbei. Misschien ben je wel gewend dat ik het over kamerplanten heb, maar ik weet ook heel veel over buitenplanten. En aardbeien, ja, kun je ze nou in de tuin zetten of in potten? En hoe ver dan en welke soorten zijn er? Ik ga het allemaal vertellen in deze video. Aardbeien hebben niet zo heel veel nodig. Wel licht, zonlicht bijvoorbeeld. Dus zet je ze nou in de volle grond of in potten, dan is het belangrijk dat je een plekje in de warmte zoekt. Want ze hebben namelijk veel zonlicht nodig om goed te kunnen groeien en te kunnen bloeien. De meest bekende is wel de El Santa. De El Santa is een stevige aardbei, een lekker van smaak. Die zie je ook vaak in de supermarkten terug. Het is een doordragende aardbei, dus hij blijft bloemen en vruchten geven. De Orstada is eigenlijk een aardbei die heel erg goed doordraagt. En deze die heeft lekker sappige aardbeien en die zijn ook heel smaakvol. De Sweet Anne aardbei is een wat kleiner aardbeitje die ook wel goed vruchten draagt, maar toch wat anders van smaak is. Wat sappiger, maar wel wat kleiner. Ik heb hier ook de Sweet Eve. Dat is een beetje een zachtere smaak, wat meer sappig. Middelmaat aardbei die ongeveer vanaf juni begint met bloeien. Ik heb hier ook nog een bos aardbeitje staan. Het blad is wat dunner en die geeft ook wat kleinere aardbeitjes, maar wel wat meer en is goed voor de verwildering. Stel nou, je hebt jouw lekkere aardbei uitgekozen van die gaat hem worden. Dan ga je hem natuurlijk in de tuin zetten, want ze moeten wel echt naar buiten. Aardbeitjes in de volle grond zetten, dat gaat heel erg goed. Geef ze wel een beetje de ruimte, want ze groeien in de breedte. Dus plant ze dan wel een beetje uit elkaar. Wat je ook altijd even op moet letten, dat als je ze in de volle grond zet, dat de aardbeien gaan hangen. Die vruchten worden zwaar en die komen echt aan de bloemetjes te hangen. Dus daar doe je onder een beetje stro leggen. Nou, ik ga deze sixpacks in die mand zetten, want in die hangmand kunnen de aardbeien mooi vrij hangen. En ik heb gekozen voor Orstadas. Ik ga ze hier zo mooi aan de rand planten, maar let dus wel op als je hier aarde in gaat doen, dat er dus gaatjes in de plastic zitten. Een aardbei houdt wel van vochtige grond, maar nooit te nat. Dus het water moet er goed uit kunnen. Het eerste wat ik er dus in ga doen, zijn de hydrokorrels. Deze korreltjes die zorgen ervoor dat het overtollige water goed wegloopt. Daar doe ik een bodempje van onderin het mandje. En dat geldt natuurlijk hetzelfde als bij in jouw pot. Ik heb een potgrond wat goed vocht vasthoudt en waar ook voedingsstoffen in zitten, want daar gaan de aardbeien heel goed op. En ik vul hem gewoon mooi af in mijn mandje. Ik vul eigenlijk de mand gewoon mooi boven toe aan en ik druk het niet aan, want ik ga daar gaatjes graven waar de kluitjes mooi in kunnen. Zo. Als je dus een sixpack hebt, dan zitten ze dus in het plastic. Wat je vaak doet, of je nou een potje hebt of zo'n plastic, een paar keer er goed in knijpen, zodat het kluitje een beetje loskomt. En dan zie je hem dus eigenlijk ook al naar boven komen. Kijk, dan zie je ook al goed de worteltjes zitten. Ik graaf een gaatje in mijn mand. En dan zet ik ze een beetje schuin aan de rand, zodat het plantje een beetje naar buiten gekanteld staat, zodat hij beter naar de zijkant ontwikkelt. Ik heb ze mooi een beetje aan de zijkant zitten. Ik heb er bewust voor gekozen om in het midden niks te doen. Want de aardbeien komen mooi aan de zijkant, de planten gaan nog groeien en ik kan hier natuurlijk heel makkelijk water in geven. Nou, is het niet geweldig geworden? Ik vind ze echt heel erg leuk. Aardbeien kun je dus overal zetten. Of je nou een grote tuin hebt of een klein balkonnetje, je kunt altijd wel een aardbeienplantje ergens neerzetten. Bedankt voor het kijken. Klik even op die abonneerknop, want dan kunnen we nog meer mensen eigenlijk bereiken en groen overbrengen. En dan mis jij ook helemaal geen video's meer.